praten over het levensein. Het is net makkelijk, maar vol heel wichtig. En daarom betocht de kwadrantgroep hier wat op. Het Mayo Café. De Mayo Cafés organiseren wij 3 keer per jaar op 6 verschillende plaatsen in Friesland. Die cafés organiseren wij met een bepaald thema waarvan wij denken dat het voor senioren relevant kan zijn. Dus dat kan zijn dit keer over het levenseinde, maar we hebben ook thema's als lekker zingen. Dus elke keer een leuk onderwerp om met elkaar in verbinding te komen, maar ook om senioren te informeren met het uiteindelijke doel om wat kun je doen om zo lang mogelijk prettig thuis te kunnen blijven wonen. Zo'n 30 mensen bezocht een tijdje te morgen het café. En daar komen mooie peteren uit. Ik vind het gewoon heel erg belangrijk om hier te wijzen, omdat dit echt bij het leven is. En wij hier die Sabine, die gaan daarheen. Hoe moeilijk ik, maar we gaan erheen. Ik denk dat het heel goed is. Vroeger we er nooit door het levenseinde praten. Maar jongen today wel. En dan is het heel goed uit vers lezen. Want dat is dan makkelijk voor de familie om te zien wat we er wil van mem of heid of familielid. Vroeger dan bepaalde de dokter het allemaal van, dokter zegt maar wat er moet gebeuren. Maar tegenwoordig heb je best wel zelf kun je regie pakken. En wat wil je eigenlijk? Wil je nog behandeld worden? Wil je nog naar het ziekenhuis? Wil je gereanimeerd worden? Best lastige vragen. Dus daarom is het juist van belang om daar tijdig over na te denken of in gesprek te gaan met je huisarts. Het Mayo Café toert toch heel Friesland. Maar in Dokkum hoop je ze nog eens op een herhelling. Maar dan wel krijgt wat oors. Niet met dit onderwerp, want we vinden het belangrijk om steeds weer een ander onderwerp bij de hand te pakken. Maar we komen zeker terug in Dokkum of in de nabijheid van Dokkum.